gezegd, hebben we ook een taxi voor paarden. Wij komen naar huis, niet met de trailer, maar we hebben een grote camion voor 4 paarden. Wij komen bij jullie toe, wij zetten de camion open, we nemen rust en tijd en wij laden het paardje op het gemak op de camion en wij vertrekken ook met rust en tijd. Wij gaan ook maar 1 vervoer per dag doen, dus als wij bij jullie komen, moet je geen schrik hebben dat we gaan zeggen, oei Pim, we zijn al een half uur aan het laden of een uur, wij moeten vertrekken. Bij ons is alles altijd op het gemak. En Andy zijn reuze als er de mensen toekomt is zeggen, madame, het is voor ons ook zondag en dat is dan meestal een dag in de week. Maar voor ons is het dus altijd stressvrij. Wat we vandaag de demonstratie gaan tonen is hoe dat wij paardjes die moeilijk laden, hoe dat wij die voorbereiden op transport. Dus hoe gaan wij een paard, ik ken het paard van Hedwige, dat is Fanny. De fjord is dus Fanny en Hedwige is de eigenaar. En ik had een paardje nodig voor deze demonstratie. En uiteraard ga ik niet gaan een demonstratie tonen met een paard dat van mij is. Want die van ons, ja, die lopen direct de camion op, die zijn natuurlijk gewoon. Dus dat zou een slecht voorbeeld zijn. Dus ik wil eigenlijk altijd paarden die moeilijk laden in de regel. Maar voordat we met het paard gaan beginnen, ga ik jullie een aantal dingen vertellen over wat er allemaal goed en fout kan gaan bij het regenladen. Ik heb daarvoor Sophie even nodig die bij mij mag komen. Sophie gaat eens voor paard spelen, vanmorgen heeft ze dat heel goed gedaan. Een paar dingen die veel mensen verkeerd doen. Ten eerste tijdsdruk. Dat kennen jullie al allemaal. Je moet om dat uur op wedstrijd zijn of je bent van plan om 10 uur te vertrekken en het is al 9:30 en er gebeurt van alles. Er is 1 regel bij iedereen die paarden heeft: aanvaard chaos. Ik heb het onlangs nog tegen iemand gezegd, als je ervan uitgaat, wat dat je ook doet met paarden, je planning in je hoofd, dat klopt nooit. Dat loopt er nooit gelijk dat jij het gedacht hebt. Dus neem je op voorhand voor, het gaat niet verlopen gelijk dat je gepland had. En is er chaos? Er is chaos, dat is eenmaal zo van paarden. Dus als je op voorhand je daar al bewust van bent, is al een stressfactor minder. Zeker voor mensen die nogal gestructureerd zijn, probeer dat los te laten, dat dat allemaal moet gaan volgens u, hetgeen in je hoofd zit. Nu ten tweede, als wij bij mensen, bij klanten toekomen, we hebben altijd vragen van hoe laat uw paard, hoe gaat dat? Sommige mensen zeggen, ja, nee, een keer wel, een andere keer niet. Maar hij heeft geen laadprobleem, maar soms gaat hij niet. Ja, dan heeft hij natuurlijk wel een laadprobleem. Wanneer we spreken van een laadprobleem, Sophie is getuige, ik had mijn boerenpaard, wou op een bepaald moment moeilijk laden en ik was een beetje lastig van die kan anders altijd zo goed en nu doet het niet goed en ik was me echt aan het irriteren en Sophie zei Eva stop. Ik heb het gefilmd, je gaat nu kijken hoe lang het heeft geduurd. Het was dus de volle 38 seconden dat heeft geduurd eer wat hij op de klok stond. Voor mij was dat een laadprobleem en voor de meeste van jullie niet, want ik zie verschillende mensen lachen nog 38 seconden is niks. Maar voor mij was dat een probleem. Maar er zijn ook mensen die zeggen, kwartier aan, dat is geen probleem, een half uur, je gaat het toch op, dus ik heb een laadprobleem. Dus voor mij is het laadprobleem, van als dat minder vroeg gaat dan vroeger, pak het aan, wacht niet tot als het te laat is. Nu, Sophie als paard, ik ga even tonen wat je niet moet doen. Ik ga dat dus niet met de fjord tonen wat je niet moet doen, want dan leren we natuurlijk verkeerde dingen. Dat is paard. Een van de dingen waar ik ga mijn paard meenemen naar de remork is dat. Ik neem mijn paard mee naar de remork. Heel veel mensen zien het paard hier aan het hals te nemen. Kort bij ons, ze zeggen, ja, mijn paard gaat misschien weglopen, je moet kort bij hem, dan blijft het bij mij. Weinig mensen durven eigenlijk een paard echt de ruimte geven van volgen mij. En het feit, alleen dat je de ruimte geeft aan je paard van, kom maar mee met mij, het is oké, is al een ganz andere insteek. Je begint al ganz anders dan dat je paard kop neemt en zegt, je moet mee. Dat is al het eerste. Ten tweede, een paard heeft zijn hoofd en zijn hals nodig om zijn evenwicht te houden. Als jij je paard zo vastneemt, dan kan je paard zijn hals niet in de richting bewegen dat hij zelf wil voor zijn evenwicht te houden. Zeker als we dan aan een trainer toekomen, moet ik mijn paard weer uit de meting gaan. Nog een veelgemaakte fout. Zo, kom paardje. Ten eerste, je staat met je ogen gericht naar je paard. Lichaamstaal, je kijkt naar daar, dus voor je paard is dat drijvend. Iedereen weet, als je zo naar de achterkant kijkt
paard, gaat de achterhand opzij. Als je naar zijn borst kijkt, gaat hij naar achter, in de natuur. Nu, als ik zo naar mijn paard sta, gaat mijn paard de neiging hebben om juist weg te gaan, te wijken voor die druk. Dus zo gaan we al niet staan. Ten tweede, hoeveel mensen staan er niet? Zo onder een morg. Kom erop. De eerste staat zelf in de weg. Veel mensen staan zelf in de weg op de trailer en geven geen plaats aan hun paard. Dus wat doen we? We gaan sowieso genoeg plaats geven. We gaan ze uitnodigen om op de remork te gaan op die manier. Onze energie ligt naar voren en we gaan plaats maken voor onze paard. Dat is ook een van de dingen. Nu, nog een probleem. Veel paarden, ik ga mijn paard voor de laadklep zetten. Veel paarden die gaan wel op de laadklep, 2 stappen blijven dan staan. Wat doen sommige mensen dan? Ze beginnen te trekken. Ja, maar ja, hij is al 4 stappen opgegaan. Ik hoor haar niet. Oké. Sommige mensen gaan dan beginnen trekken. Doe dat niet, want als je paard 2 voeten op de laadklep zet en je begint te trekken, dan straft je eigenlijk je paard om naar voren te komen. Hetzelfde met lokken met voer. Wat zijn er veel mensen die doen? Een emmeré te nemen en een paard lokken. Van als dat paard naar voren komt, gaan zij naar achter en de hoop dat het paard meekomt. Wat doe je eigenlijk? Eigenlijk zeg je tegen het paard, hier is eten. En dat paard komt een stap naar voren, doe maar, jij trekt het weg. Dus je paard leert, als ik naar voren ga in de remork, verdwijnt mijn eten. En wat wil ik niet? Dat mijn eten verdwijnt. Dus wat doe ik niet? Naar voren gaan. En dat is iets dat heel veel mensen misdoen. Lokken met eten en als het paard erop komt, eten wegtrekken. Dan straft je eigenlijk je paard om mee te werken. Dus je moet het juist geven aan je paard. Dus dat is ook een tip. We gaan nu, aangezien dat hij zichzelf aanbiedt, ik geef nu beloning om de focus al naar hier te leggen. Ik ken dit paard dus niet. Zoals dat ook al zei in de voorbereiding, ik ga in de inleiding, ik ga altijd met vreemde paarden werken. Ik ga geen sjouwen opvoeren, maar ik ga tonen hoe dat wij het doen met de paardentekst. Goed zo. Ik ging eerst met hem even rondstappen, maar hij is eigenlijk al direct begonnen met zelf nieuwsgierig te zijn aan de trailer. Dus ik ga dat belonen, die nieuwsgierigheid. Goed zo. En ik beloon hem nu om met zijn voet op de laadklep te gaan. Nu, misschien moet ik even vertellen. Goed zo. Een eigenaar heeft verteld dat het niet altijd zo simpel is om aan te laden, dat het soms wel een uur of langer kan duren. Wat heb ik nu gedaan? Ik vraag aan het paard 1 stap erop. En ik maak plaats natuurlijk. Ja, goed zo. Ik wacht, ik ga goed zo. Ik beloon. En belangrijk, heel belangrijk, ik vraag mijn paard er weer af. Waarom? Heel veel paarden gaan niet op de trailer, omdat ze weten dat ze eraf moeten. In de natuur moeten ze niet achteruit in een rechte lijn. In de natuur draaien ze zich. Dus veel paarden gaan er niet op, omdat ze niet af kunnen. Omdat ze niet weten hoe ze het moeten doen. Veel paarden gaan eraf door hun hoofd in de lucht te gooien, met een holle rug en zo af de remork te stappen. Veel paarden hebben daarbij het gevoel, dat zelf ook maar doen, dat ze van de remork vallen in de plaats van stappen. En je hebt veel mensen, je wilt er al op, je hebt veel mensen die dus zeggen, ja, maar het laden hebben, maar de afladen, altijd zo goed doen, die stormt daar altijd af. Ja, die paarden weten, oh, ik moet er hier af en ik ga vallen, dus kan er maar beter af vanaf zijn en ze lopen eraf. Dus leert uw paard rustig af de remork en dat hij veel vlotter laden. Dus wat gaan we doen? We nodigen uit, goed zo, 1 stap en we vragen hem weer eraf. Waarom? Als uw paard weet, na die stap mag ik er weer af, gaat hij ook veel meer geneigd zijn om rapper een stap verder te stappen. Goed zo. We gaan er hem afvragen en we vragen daarbij om zijn hoofd laag te doen. Dus we nodigen hem uit om zijn hoofd laag te houden, zodat zijn rug bol blijft. Dat hij zijn gewicht op zijn voorhand houdt en dus niet van de klep dreigt te vallen. Oké, en je ziet dat hij zonder problemen weer een stapje verder gaat, ook omdat hij weet, daarna kan ik er weer af. Ja, goed. En nu zou hij zelf al voorwaarts stappen, maar hij mag niet. Dus hij moet nu van mij er eerst weer af, omdat ik niet wil dat er een paard op de remork ingestapt is die nog niet achteruit eraf kan.
Want dan komen er situaties tegen als ze panikeren, dat wil je niet. Sophie, weet ik dat deur gelopen is. Dus dat is al een oefening. Aangezien dat vlot gaat, ga ik eerst nog iets anders uitleggen. Wat we ook altijd doen, is kijken hoe dat het paard reageert. Dus als ik met de fjord stap, wil ik dat hij de keuze heeft om mee te gaan of niet. Hij is nu naar de nog aan het kijken, hij weet maar al te goed. Als ik daarop ga, krijg ik een snoep. Dus ik kijk naar zijn achterhand en zijn achterhand wijkt. Ik kijk naar zijn achterhand en hij draait. Ik kijk naar zijn borst en ik help een beetje. Die alle paarden doen dat. En hij gaat achteruit. Ik kijk naar zijn achterhand en hij draait. En dat bedoel ik als je op vooraan staat. Kijk, als ik stap, gaat hij mee. Draai ik mij op, hij stopt. Als ik stap, gaat hij mee. Draai ik mij op, blijft hij staan. Dus wat doen veel mensen? Als ik stap, gaat hij mee. En dan staan ze zo voor een paard te laden. Zie je die uit? Dat we je paard eigenlijk tegenhouden. Dus wat gaan we doen? Uitnodigen om mee te gaan. En wachten. Hij is daar juist beloond op die manier. Dus ik ga hem nu, ja goed zo, belonen om weer iets verder te komen. En we gaan weer dat achteruit oefenen. Dus hoofd laag en achteruit. Dus hij mag er nu niet op. Hij moet met zijn hoofd laag. Ja goed. Achteruit. Super. En er weer op. En ik geef hem de ruimte. Ik ga niet gaan trekken. Hij moet gewoon zelf even nadenken. En ik kan hem wel uitnodigen. Ik kan hem vragen. Ja, goed zo. En ik wacht. Daarvoor is hij al beloond. Dus ik ga hem nu niet meer belonen voor daar te staan. Hij moet nu iets dichter komen. Dus ik ga hem niet forceren. Ik ga hem gewoon de tijd geven om even na te denken. En nu is er niet veel actie in de trailer, maar hij is een hoofd gedaan. Dus nu is hij aan het nadenken. Wat moest ik ook alweer doen om die snoep te krijgen? Het enige wat ik van hem vraag is in de trailer focus. Dus als hij rond zich kijkt, wat ik nu doe, is zeggen van nee, ik wil daar maar even kijken. Wat hij nu deed was likken en kauwen, dus hij begint te ontspannen. Hij begint in zijn lichaam te ontspannen, in zijn kaken. Dus dat wil zeggen dat hij zijn hoofd ontspant. Achteruit gaan, dan laten we gewoon toe. Je ziet een paard dat achteruit, ik ga even belonen, een paard dat achteruit gaat, vraagt eigenlijk aan u, wat als ik niet mee wil? Ga je dan beginnen trekken aan touw, gelijk dat de meeste mensen doen, of ga je mij laten gaan? Ik zeg, je gaat maar. Als je achteruit gaat, ga maar achteruit, maar je verdient niks, maar ik corrigeer je ook niet. En zo leert hij, oké, ik kan eigenlijk 1001 dingen doen, maar het brengt mij niks op. Er is maar één ding dat mij opbrengt, en dat is een stap naar voren zetten. Dus nu vraag ik weer om naar hier te komen. Hij is aan het nadenken, ogen zijn naar hier gericht. En ik vraag weer focus. Hij gaat achteruit, ik laat hem achteruit gaan. En je gaat zien, hoe meer dat je hem inspraak geeft in je samenwerking, hoe meer dat we gaan samenwerken. Dus ik laat hem achteruit gaan en op duur gaat hij zelf achteruit gaan, maar direct naar voren komen. Ik vraag focus. En ik kan nog altijd een keer vragen. Kom naar voren. Ik ga een klein beetje druk op touw zetten. En ik wacht, zij is aan het nadenken. En ik laat los van zodra hij nog maar een centimeter met zijn neus naar voren komt. Ja, super. Maar ik beloon hem nu niet, want daar juist is hij beloond geweest voor 2 voeten daar en 2 voeten achteraan. Dus ik ga hem daar nu niet meer voor belonen. Ik vraag hem wel nog een klein beetje naar voren. En op duur gaat hij weten dat hij voor mij maar 1 kleine stapjes moet zetten. Maar veel paarden, ja super. Goed zo. En ik ga nu vermijden dat er een handzin gaat. Want veel paarden stappen door eigenlijk uit angst om zo schuin te blijven staan. Dus voorvoeten in de trailer, achtervoeten erop vinden ze niet zo makkelijk. Dus ik vraag hem om hier te blijven staan, want van hieruit wil ik achteruit stappen oefenen. Ik vraag hem zijn hoofd laag, goed zo. En je ziet het dat het echt al moeilijk heeft om achteruit af de trailer te gaan. Dus zolang dat hij dat nog heeft, zodat ik wil er af en ik begin te trillen op mijn benen, want ik heb een beetje schrik, moet je niet verder gaan. Wacht op dat punt en vraag het hem opnieuw.
En hij zal zoiets zeggen van, oké, die van dat zo niet klaar is, die haalt mijzelf mee. Ik ga erop, die doet mij stoppen. Ja, goed zo. Kijk, die doet mij stoppen. Ik krijg mijn snoep. Ik moet zelf niet verder erin, ik mag er zelf weer uit. En topper van alles, zij helpt mij er nog uit gaan ook. Zij helpt mij hoe dat ik het moet doen. Met mijn hoofd laag, zo laag mogelijk. Oh, dat is echt wel een toffe. Dat wil ik nog een keer proberen. Hier ook, hè. Je zou doorgestapt zijn, had ik dat niet tegengehouden. Maar dat gaan we niet doen. We gaan er een spel van maken. We gaan hier achter. Met hoofd laag. Hoofd laag. En nu zegt hij, oh, maar dat spelletje ken ik. Nu kan ik er gewoon op stappen, want ze had mij toch bekijken. Nog iets. Veel paarden doen dit, hè, gaan langs de zijkant. Veel mensen denken, je wilt er niet op. Oh nee, je gaat langs de zijkant. Dat is zijn truc om er niet op te gaan. Dat is dus helemaal geen truc, hè. Paarden hebben heel slecht dieptezicht. Paarden, die kunnen eigenlijk, ik ga daar een keer afvragen. Paarden kunnen heel moeilijk die hellingsgratie. Je moet zelf een keer één oog dicht doen en hierop lopen. Dat gaat echt moeilijk. Dus veel paarden gaan langs die kant of langs die kant gaan kijken van, als ik hier sta, daar is de grond, daar is die klep. Oké, dat is zo steil. Ja, oké, daar zet ik mijn voeten op. En dus veel paarden gaan langs de zijkant gemakkelijker lagen dan langs de voorkant. Goed. Dus ook dat beloon ik dan. Dus wij moeten niet altijd gaan zeggen, mama, mijn paard die moet vlak voor de klep staan voor de roe op te kunnen. Maar nee, ze kunnen eigenlijk even goed langs die kant lagen. Maar we zijn allemaal een beetje voorzichtig. Ja, super. Allemaal een beetje voorzichtig daarmee. Onze paarden springen wel 80 centimeter en meer, maar 30 centimeter op een remot stappen, dan denken wij dat we ons paard maar niet kunnen. Dus ik geef hem nu de vrijheid. Als hij opkomt is het goed, en langs zwaar maakt mij niet uit. Maar wel die focus, hij moet wel de focus houden. Dus hij mag kiezen langs zwaar. Moet hij dan liever langs opzij, dan mag hij langs opzij. En we laten hem gewoon denken. En hij maakt het dan natuurlijk niet zo makkelijk. Maar hij neemt de keuze. Hè? Dus stel nu dat hij opkomt en dat hij zich pijn doet. Dan is het gevolg van dat pijn doen, heeft hij geleerd, als ik langs die kant op ga, doet mij pijn. Maar hij is wel zelf opgegaan. Als wij hem forceren, stel dat hij zegt, ik wil erop langs daar. Wij zeggen nee, het hoort zo dat je langs hier erop komt. En nu doet dat pijn, dan zegt hij, het is door u. Jij hebt gezorgd dat ik met pijn gedaan heb. Ik wou er langs hierop, jij zegt langs daar, ik doe het en ik doe met pijn. Jij zegt de oorzaak. Als hij zelf langs hier erop zet en hij doet zich pijn, dan leert hij, ik ben de oorzaak. Ik als paard heb die beslissing genomen, maar dat beter niet naar, dat beter naar haar geluisterd. Dus het maakt niet uit, als je paard langs hierop gaat, laat hem gewoon doen. Hij leert dat de consequenties van zijn eigen gedrag uit zichzelf komt. Dat dat niet een gevolg is van hetgeen wij hem vragen. Dus nu ook weer, ik geef hem de kans om erop te gaan of niet. Super. Tribune veel lawaai is. En ik vraag hem hier af. Maar ik vraag het hoofd dus te lagen. Desnoods met een beetje voer en gaan lokken dat hij zijn hoofd navalt. Heel belangrijk. Zodat hij ten eerste natuurlijk zijn rug bol maakt. Het gewicht op de achterhand kan zetten. En dat hij ook niet tegen de treden zelf botst. Volgende dat we kunnen doen. Beginnen als paard goed laat. We zijn natuurlijk zelf ook de kans laten om erop te gaan zonder ons hulp. En dat doe ik eigenlijk het liefst in vrijheid. Alles is toch dicht. Ja. Dus wat vraag ik? Nodig eigenlijk mijn paard uit van, gaat er maar op, dat is oké. Ja, super. Nu, dat is in het begin even oefenen. Soms moet je nog een keer meer gaan. Ja, super. Ik vraag hem weer af. Hoofd naar beneden.
Begeleid hem weer. Hoofd naar beneden. Zo laag mogelijk. Oké. En ik vraag hem weer op. Ja, maar. Goed zo. We gaan samen. Super. Ik vraag hem weer op. Hoofd naar beneden. Hoofd naar beneden. En ook een keer in het midden een keer laten staan. Niet altijd direct eraf, maar laat gewoon uw paard een keer even van de laadklep. En hier ook weer laten staan, dat hij echt leert op u te wachten. Maar jij hem desnoods weer er even kunt opvragen. Kijk eens hier, focus. Ja, goed. Dan gaan we weer opvragen. Oké. En ik blijf hier staan en ik beslis dat zijn achtervoeten er niet bij komen. Maar ik beslis ook dat hij nu weer achteruit gaat. Oké. En ik ga hem, hoofdlaag. En ik wil dat hij hier even weer wacht op mij. Dus ik geef hem weer voer. Ik moet hem natuurlijk wel even met voer uitleggen. En ik haal hem weer af, hoofdlaag. Oké. En ik vraag hem, ik nodig hem weer uit. Nu wacht hij natuurlijk op mij. Ik ga hem even meehelpen. Oké. En belonen. Goed zo. Weer naar achter vragen. Helemaal van deze keer. Goed. En ik ga nu eten daar op het einde leggen. En van mijn part mag hij daar even gewoon eten. En ik verdwijn. En eens kijken of dat hij nu nog even comfortabel vindt om daar te staan en mij hier te zien verschijnen. Oké. Het kan zijn dat hij nu niet zo gerust meer gaan zijn, want hij heeft die begeleiding van mij nu niet om eraf te halen. Dus we gaan wachten en kijken naar mij. Oké. Als hij echt kijkt en duidelijk maakt van ik heb u nog nodig, dan help ik hem wel. Dan help ik hem er nog terug. Oké. Als hij er nu scheef afstapt, dat kan geen kwaad. Hij moet zelf ook leren van zelf te gaan kijken. Ja, super. Oké. En hij mag er weer op gaan. Oké. Ga maar zien, Maatje. Ja, maar. Goed zo. Daar is het. Ga maar kijken. Ja, goed zo. Kom maar zien. Zonder mij. Ik kan alleen. Maar, kijk hier. Ik kan nog even zelf. En ik verdwijn weer. Nou, we gaan zien of hij nu al zelf wilt eraf komen. En sommige paarden hebben die begeleiding nodig. Sommige paarden... Nee, nee, ben ik. Sommige paarden hebben het nodig dat je zelf hun lichaam begeleidt. Dat je echt zegt van, als je scheef gaat, geen probleem. Ga je scheef, ik ga je wel helpen. Ik zal je achterhand wel een beetje duwen. En vanaf dat paarden dat leren, van oké, ik kan eraf gaan en ze gaan mij begeleiden. Ga ik naar daar, dan gaan ze duwen. Ga ik naar daar weer doen, dan gaan ze duwen. Het is oké. Zolang hij er maar zijn om mij te helpen. Want voor paarden is dat echt niet makkelijk om van die trailer af te gaan. Dus zijn je daar bewust van dat je soms wel als hulp nodig bent om je paard erin te begeleiden. Hij staat nu echt te wachten. Hey vriend. Dus ik ga haar nu weer begeleiden om eraf te gaan. Dat is goed. Bijvoorbeeld zo. Ze heeft zichzelf nu gecorrigeerd, maar ik zou kunnen aan de linkerkant gekomen zijn en echt haar lichaam geduwd hebben van ik ga u helpen. Dan gaan we weer uitvoeren om erop te gaan. De muziekkant mag ook, ze mag zelf kiezen. En ze zal wel leren wat het gemakkelijkste is. Wij denken natuurlijk daarvan, langs die kant is het toch het gemakkelijkst. Allee, dat is hier zie je de laadklep en langs hier kun je voet na voet erop gaan. En voor ons is dat het gemakkelijkst, maar voor paarden is het eigenlijk langs de zijkant gemakkelijker. En daarom dat de nieuwste trainers zelf geen laadklep meer hebben. Hè. Die hebben gewoon een opstap van nog ruim 30, 40 centimeter. Zijn er nog vragen ondertussen? Ik ben maar aan het reutelen.
iets in verband met trainen na de vloer. Wat je doet als een paard achteruit stormt. Dat is ook zoiets dat veel gebeurt. Mijn paard gaat er wel op, maar vanaf dat je nog maar een beweging maakt, hier aan de achterhand, panikeert hij en wil hij er weer af. Wat doen we daarmee? Daar is er iemand die het wil vragen. Ja, als het paard gewoon blijft stilstaan en niet beweegt, wat moet je dan doen? Slapen. Een bed nemen, dan een beetje slapen en wachten tot hij beweegt. Heel geduldig. Ja. Hoe lang is dat? Dat gebeurt dat hij stilstaat en niet beweegt? Ja, en wat doet hij dan? Dus de vraag is wat als mijn paard gewoon stil is. Ja. En heb je ooit al geprobeerd om zo een soort yo-yo-game te doen? Om hem eigenlijk in beweging te houden, want wat hij wil, is dat hij dus niet stil staat, omdat hij beweegt. Dat is eigenlijk al het eerste. Dus wat doen we dan? We gaan met de paarden uitnodigen om te bewegen. Je gaat een keer naar links lopen, naar rechts, je maakt de bewegingen. En vanaf dat hij zijn voeten verzet, geef je stoepje. Laat hij leren van, moet mijn voeten verzet, dan krijg je een stoep. En dan maakt hij van, ja maar ja, het is niet alleen maar bewegen, het is ook bewegen richting de trainer. En een keer dat hij gaat leren van, ik moet mijn voeten bewegen richting de trainer, dan gaat hij ooit wel onrustig een keer de voet op de trailerklap staan. Dan gaan we er daarvoor. Nu, veel mensen hebben een probleem van die achterparen. Dat als je dan naar achter je paard komt en je wilt dan uiteindelijk je paard, je zegt ja, hij staat erop. Sommige mensen doen dat. Ja, hij staat erop, kom maar naar 1, 2, 3. Ik heb die paard, toen die klap toe. Dus dat paard zegt gewoon een keer, maar dat doe ik niet meer. Hè. En dan zeg ik weer opstaan, dat boek, dat pakt alles toe. Ik schrik mij dood. Dat ga ik niet meer doen. Dus wat gaan wij natuurlijk doen als we naar basis van aantaxen laten ook. We hebben ooit een klant gehad, die haar paard was 8 jaar niet gelaten. En wij na 3 kwartier stond hij rustig om de camion. En ik zeg, oké, we gaan er weer afhalen. Oh nee, doe dat niet. Mijn paard staat er na 8 jaar eindelijk op. En jij gaat ze weer afhalen. Ik zeg, ja, als we ze nu dicht doen van tussenschot gaat dat paard zeggen, no way, hè. Je hebt mij lijn gehad, hè. Je hebt mij gelokt, je hebt mij beloofd, je hebt mij beloond met voer. En ik ga erop. En nu doe je nog dicht ook. Ah nee, ja, dan ga ik er volgende keer weer op, hè, als we het zo gaan bespelen. Dus wat doen we? Het paard weer af. Het paard gaat zeggen, ja, ik vond dat wel leuk, dan ga ik weer op. Het paard gaat er gegarandeerd weer op, als hij zelf de keuze gemaakt heeft om erop te gaan. Als hij geforceerd is om erop te gaan, dan niet. Maar als hij uit zichzelf opgegaan is, gelijk de fjord, dan moet je gerust je paard er weer afhalen, die gaat er weer op gaan. Dat hij weet, ik ben niet geforceerd, ik ben erop gegaan, een vrije wil en er is niets gebeurd. Dat spel heeft mij niet opgegeten, ik ben niet opgesloten en kan er gewoon weer af. Dus, no big deal, ik ga er weer op. Dus wat gaan we doen? Mijn paard die dus zoiets heeft van ik sta erop, maar van als dat er iemand hier komt voor die bar of wat dan ook dicht te doen, ik wil er weer af. Wat gaan we dan doen? Ik ga het meestal eens doen met de fjord en zijn eigenaars. Dus wat zien we hier? Hij is natuurlijk naar eind kijken. Voilà, we gaan dicht doen. Ik ga gewoon voorbij lopen. En ondertussen, ik ga mijn snoepjes geven. Normaal sta ik daar en dan geef ik snoepjes. Kijk, je moet het paard altijd aan snoepjes geven. Oei, daar doen we het allemaal voor om beloond te worden, om ons gelukkig te voelen. Er is geen één paard die een trainer gaat voor u, voor niemand. Wel omdat hij weet, we gaan ergens naartoe, maar dat is ook voor zichzelf. Er is geen één paard die zegt, ik vind dat leuk in een trainer. Nee, er is geen één paard die geen stress heeft. Hetzelfde paard die praktisch alle dagen vervoerd wordt, elk paard heeft een grote nachtslaap. Begint te mesten. Mest is niet altijd een teken van stress, maar vaak. Zweten is ook niet altijd een teken van stress. Er zijn zeker zware paarden die zweten gewoon omdat dat spierspanning kost. Ze staan op een trailer, ze moeten hun spieren op die manier houden voor een leeflucht dan. Dus zweten is niet altijd van stress. Afronden. Dus om nog even over die achterpaard, wat gaan we doen? We gaan eerst gewoon bij ons paard wandelen. En zij blijven belonen, zodat ik eigenlijk maar decoratie ben. En dan ga ik een keer aan de zier. Ik ga nu wel allemaal iets afdoen, normaal doe ik het zo snel niet. En dan weer aan de zier. En dan ga ik die ketting gewoon een keer vastpakken. En dan ben ik weer weg. En ik pak die ketting weer vast. Ja, ik ben weer weg. En ik pak ze weer vast. En ik rammel er een keer mee. En dat is allemaal niks. En ik ben weer weg. Ik doe het nu echt super snel.
Dan ik beweeg ze nog een keer, gaan dan weer weg.